De ploeg is pas compleet als iedere stoel is bezet. Er was nog één lege stoel aan de tafel van het college, die van Altena Lokaal. Maar met de beëdiging van Peter van der Ven op dinsdag 29 januari werd deze lege plek ingevuld. Dat zweer ik bij God Almachtig. Dan bent u geïnstalleerd als wethouder van de gemeente Altena. Met de benoeming van wethouder Peter van der Ven is het college compleet. Daar zijn we heel blij mee. We staan nu 5 mensen en met mij erbij als voorzitter en de secretaris. Een complete ploeg die voor Altena ontzettend hard aan het werk gaat nu. We hebben 2 collegevergaderingen gehad. Vanmiddag zat Peter er al eventjes bij voor een bepaald thema. Maar het gaat nu van wal, zou ik bijna zeggen, op dit eiland. En we gaan ontzettend hard aan het werk met de ambities van het akkoord wat er is afgesloten. Meneer van der Ven, vanavond benoemd als wethouder voor de gemeente Altena. We spraken u vorige week al. Volgens mij was het, vorige week eigenlijk al wel duidelijk, hè, dat u wethouder zou worden, toch? Ja, het is natuurlijk toch altijd wel even spannend, hè, met wat voor stemming ga je verder. Maar het is natuurlijk toch belangrijk, hè, zo'n draagvlak. En kijk, een vorige keer had ik van mijn wethouders al gezien, mijn collega's, 31 stemmen, 30. Dus ik denk, als het nou maar niet zo is, dat ik er maar 25 uitkom. Want daar zou ik toch wel een lichte blamage hebben gevonden. Maar dit is natuurlijk fantastisch, 29 van de 29. Dat geeft echt ook weer, we kunnen het samen doen, hè, om samen die nieuwe gemeente op te zetten. En daar gaat het om. Ja, want u zei nadat u benoemd was al even in het woordje daarna dat u met heel veel enthousiasme aan de slag gaat. Nou ja, dat is ook zo. Kijk, ik heb de vorige keer in het interview ook al gezegd. De eerste gedachte was, dit ga ik doen, want ik heb er gewoon ook zin in. Het is gewoon natuurlijk een unieke mogelijkheid om zo'n nieuwe gemeente in een nieuwe setting met veel nieuwe mensen op te mogen zetten. Dus dat enthousiasme, dat is absoluut gebleven. En ik begrijp dat het misschien wel nog voor langer dan 3 jaar is. Ja, nou hou ik er ook wel van om af en toe een klein beetje de zaak te verlichten in toespraken. Maar goed, als ik na 3 jaar kan zeggen dit heb ik gedaan en men zegt je hebt het goed gedaan, nou, dan vind ik het prima. U zei er is al een eerste vergadering, een collegevergadering geweest. Wat gaat u nu doen? Tenminste, ik neem aan dat u als burgemeester toch een beetje de club bij elkaar wil gaan brengen. Wat gaat u daaraan doen nu? Nou, wij ontzettend veel in elkaar investeren. We moeten goede stukken krijgen van de ambtenaren, goed overleg. We gaan ook, zoals dat tegenwoordig heet, een heidag. Dat is volgende week vrijdag, gaan we als college in ons prachtige kasteel Dussen. Toch eens even met elkaar de samenwerking goed doorspreken. Hoe gaan we om met elkaar? Wie zijn we als mensen? En hoe gaan wij een sterk team verder vormen? En ook als er tegenslagen zijn, elkaar vasthouden bij het politieke werk. Is er ook een soort statement onderling gemaakt van hoe het de wethouders en de burgemeester met elkaar gaan omgaan de komende 3 jaar? Nou, het wordt een professionele vriendenclub. Dat laat ik het maar zo zeggen. Een professionele vriendenclub die gewoon oog en hart heeft voor Altena, voor de 23 dorpen, voor de inwoners, de bedrijven, verenigingen. En iedereen heeft er ontzettend veel zin in. Het leuke is, een fusie geeft zoveel energie aan mensen. Het is nieuw, het is spannend. We hebben het nog nooit gedaan, maar ik denk wel dat ik het kan. Nou, dat is ontzettend leuk. En die teamgeest die wil ik graag ondersteunen. En u heeft er zin in, dat zie ik aan u. Heel veel. Maar ik krijg ook heel veel energie van hen allemaal, hè? Dus dat is wederzijds.